Zo, welkom allemaal. Het is vandaag een hele vieze dag. Het regent heel erg hard buiten en het waait. En ja, ze zeggen wel eens dat ze schuur voor ons doen met auto's en zo. Waarschijnlijk kan dat ook met vuurwerk. Heeft iemand ons gecontacteerd dat hij heel veel oud vuurwerk had gevonden in zijn schuurtje. En ja, veel is het heel zeker. Er zijn 10 volle dozen met allemaal oud vuurwerk. We willen jullie eventjes alles laten zien. Dus welkom bij het Limburgs Vuurwerkmuseum. Als deze video online komt, dan is alles sowieso weg hier. Is alles opgestookt of naar verzamelaars gegaan. Dus ja, zo zijn we. We verdelen het gewoon onder de liefhebbers. We gaan dus beginnen bij dit doosje. Kijken, Holiday Shells van Horsebrand. Dat merk kennen jullie waarschijnlijk wel, van de 100.000 klappers. De beste matjes van België. Dat is helaas een lege doos, dus geen inhoud. Nou, we gaan gewoon verder. Airstrip. Die is van Flower Basket. Ook een heel oud merk. Je ziet er dus ook geen viscolont, het is allemaal grijs lont. Dat is een soort van papieren lont met kruid ertussen. Kijk wat staat erop. Helikopter type. Vuurwerk niet in de hand houden, op de grond leggen en aansteken. Ziet er wel gaaf uit. Er zitten hier allemaal kleine potjes erbij. Tropical Storm had het moeten zijn. Ja, de Chinezen die kennen die type, en zeker vroeger niet. Tropical Storm. Die is ook van Flower Basket. Een 100 shotje potje met color stars en wissels. Lachen toch? Kung Fu Storm. Met, weet je ook weer, Bruce Lee of zo. Kung Fu pakketje. Is trouwens ook van Flower Basket. Dan vielen hier nog wat knalletjes ertussen weg. China Beuler B. Ook met grijze lont, zie je. Is geen visco. Is van Red Lantern. Is ook heel oud. We hebben hier de Moon Travelers. Zo zaten vroeger de babypuitjes verpakt. Zo heb ik ze ook nog afgestoken. Van Red Lantern zijn deze. Kijk, hier Wonderland. 8 keer 4 shots. Shooting Flammable Balls with whistles. Ook gewoon een potje of zo. En hier nog een zware fontein. De klei die giet er al uit. Dus die laten we even liggen. Flowers in full flourish. Weet ik het joh. Kleine fontein of zo. Die is van Red Lantern. Zie je, vroeger had je een paar van die merken. Had je Horsebrand, Red Lantern, Flower Basket, Tiger Head. Zit hier allemaal tussen. Oud spullen allemaal. Merry Angels. Red Lantern ook. Zo, halve cake die valt uit elkaar. Ik stel je trouwens ook niet te veel voor van die effecten van vroeger. We hebben laatst een flower bedje getest en het was echt 3 keer niks. Colored Stars. Een Flower Basket. Jumbo Parachute Parade. Ja, er zitten er een paar van tussen. 61 shots. Dat is wel leuk, dat zijn parachutecakejes. En die schieten dus gewoon de lucht in en dan komen ze als een parachute naar onder gedwarreld. Nou, hier weer zo'n airstrip. Alleen ziet er wat slechter uit. Nou, ik ben heel slecht in vuurwerk schatten, maar als ik mag schatten dan is dit van 1980 of zo. 1990, maar ik denk eerder 1980, want het heeft allemaal nog grijze lont. Kijk, dan gaan we gewoon verder met deze doos. Group Parachute. Met color pearls, bees, whistles en spinning stars. Nou, het belooft van alles. Dus ook 2 parachutepotjes hier. Scandinavische pijlen, daar zitten er helaas niet in. Er komen overigens straks wel nog wat hele dikke pijlen tegen. 300 gram en zo is allemaal. Die oude
Oh, vette pijlen. Deze is helaas kapot. Core changing wheel. Die moet je normaal met een spijker in de boom maken. Of aan de muur of zo. Dan gaat dat heel erg hard ronddraaien. Deze is van Flower Basket. Hier nog wat fonteintjes liggen. Een red lantern. Hier ook weer rode lantaarn. Nou, er ligt er nog wat meuk los. Nou, dit is gewoon een flowerback uit elkaar gevallen of zo. Hier nog een beetje kapotte fontein van Flower Basket. Zilver, nog wat. En nog zo'n fontein. Hier weer een parachutepotje natuurlijk. Nou, die zijn overigens van Horsbrand. Ook weer dat merk van de beste rollen. We hebben hier een mooi parachutepotje. Die is anders dan alle andere. Night Trooper. Die is ook van Horsbrand. Kijk, ik kan een klein beetje kijken. Nog een parachutepot. Ja, daar waren ze vroeger gek op hoor. Nou, dat is helaas een kapotte fontein, maar ook voor red lantern. Hier een hele oude strijker. Kijk, ik hou hem verkeerd om of niet? Ja. Hier een strijkkopje. Ja, ik kan het bijna niet lezen. Ik kan het ook niet lezen wat erop staat. Het zal wel allemaal wezen. Het is een beetje een rommeldoosje. Cheerfulness, red lantern. Ah, hier zijn ook die dikke vuurpijlen. Silbersturm. Volgens mij is dat van Nico Moog. Dat is een merk van Duitsland. Die maakte vroeger ook goede strijkers. Jupiter. Ja, dat is van Spanje. Daar hebben we ook vroeger knallers van gehad. Hier zit nog een shell in, zie je. Gewoon met stars. Daar heb je er nog eentje van. Die zijn van de raketmotor afgevallen of zo. Er zal hier ook nog eens tussen liggen. King Monkey Rocket. Red lantern. Kleine bolpijl. Horsbrand. Een zilverfonteintje. Wel wat een labelen. Die is ook van Flower Basket. Ah, we hebben nog zo'n oude strijker hier. Corsair strijker van vroeger. Ja, tegenwoordig heb je ook die Corsairs van Weco. Die zijn ook erg hard. Maar het schijnt dat deze echt erg goed gaan van vroeger. Ik leg hem eventjes apart, want die willen we wel testen. Ik kan niet alles aan de verzamelaars geven. Hè. Dit is een hele oude Thunderbomb-mat. Tegenwoordig heb je die gewoon met rode kleurtjes, maar ik weet niet, misschien zie je het. Er staat allemaal Thunderbomb op. Van Solorger zijn die. En dit is het kopje van een bolpijl. Zie je? Je moet zo op elkaar. Dan krijg je een joekel. Het is gewoon van plastic, hè? Niks te karton en zo. Hartstikke gek vroeger. Oh, die valt ook al uit elkaar. Welty en Rank. Van red lantern zijn die. Dat zijn fonteinen. Ik laat ze lekker in de doos liggen, want die vallen er bijna uit elkaar. Dit is ook weer zo'n ding wat je in de boom kunt spijkeren. Hij is helaas kapot, maar moet je hem normaal hier met een spijkertje erin. En dan gaat hij ook ronddraaien. Raketmotor. Ball-style rocket. Horsbrand. Hieronder nog een fonteintje. Gold Dragon. Roman. Red lantern. Dat zal even een van de eerste viskollontjes zijn. En daaronder liggen nog allemaal losse stars en zo. Dat is
gewoon allemaal brandbaar hoor. Kijk, er zit er eigenlijk gewoon een vuurpijl. Die losse stars, zie je? Dat zorgt voor het effect boven in de lucht. Kijk, een hele oude Widowmaker. Wel gaaf. Er zit er allemaal tussen. Nou, nog een Widowmaker. Dan gaan we die ook testen. Kijk eventjes bij de Corsair. En dan gaan we verder met de volgende doos. Even een beetje plaats maken hier. En eens even kijken. Deze doos. Dit zijn allemaal single shotjes met een mooi brocade effect. We hebben laatst eentje getest. Dat zullen we ook op video laten zien. Dit zijn zilverfonteinen van Red Lantern. Ook wel mooi, hè? Maar het mooie van deze doos is dat er mooiere pijlen in. Mars Rocket, Red Lantern. Van deze knoepers. Ook uit Duitsland of zo komen die. Nog wat bolpijlen van vroeger. Green ring, green ring. Nog zo'n Mars Rocket. Dit is een parachutepijl. Colorful lamp. Een Red Lantern. Ja, dit is zoiets raars, hè. Dit is zeg maar een vuurpijl. Met nog allemaal van zo'n raketjes aan de zijkant. Volgens mij doen die helemaal niks. Volgens mij is dat gewoon voor de sier. Nou, we laten het eventjes in het midden. Wie het weet mag het zeggen. Nog een mooie zilverfontein. Nou, hier die is al open. Kun je zien wat allemaal erin zit. Hier vonden we wat raketjes liggen. Big Snow. Dit is ook een bekende fontein. Red Lantern. Hij is helaas leeg, maar het was wel een mooie. Flashing wheel, Red Lantern. Dat moet je ook aan de boom maken, zie je. En hier in het midden. Dit is ook nog met het grijze lont. Dit is ook niet met visco lont. Nog gaas vuur, ook een dummy. Neppert. Ook weer een halve bolpijl hier. Ja, prima. We gaan door naar de volgende doos. Aan deze doos zitten nog wel van die parachutepotjes van Horsebrand. Ik leg die eventjes aan de kant. En we gaan gewoon verder met de volgende doos. Successive Happy News. Een matje van vroeger met kleur. En ook een dummy versie. We hebben hier een mooi doosje. Kijken, die is van Flower Basket. Het zijn allemaal Morning Glories. Zeg maar van vroeger, van zo'n flikkersterren zijn dat. Die heb je tegenwoordig ook nog. Pop, kent iedereen wel. Knaleffe. Alleen zijn deze van Horsebrand. Sunflower Fireworks. Dat zijn bijtjes. Die kun je gewoon op de grond leggen, aansteken en dan vliegen die de lucht in. En ze doen het ook nog hoor. Geen enkel probleem. Zolang je vuur maar droog bewaart, kun je het zo lang bewaren als je wil. Color changing wheel. Nog zo'n ding wat je hier in het midden aan de boom moet maken. Zie je? Dan gaat het ronddraaien. Rotating dish verity. Die is van Flower Basket. Ja. Ja, wat dat precies doet, ja, ze gaan ronddraaien, maar of je dit dan moet vasthouden of zo. Met dit moet je vasthouden en dan gaat dan ronddraaien. Een beetje een vaag ding. Ik laat het allemaal mooi in de doos, dus voor de liefhebbers het beste. Niet aankomen, alleen kijken. For Performance Fireworks, dat zijn potjes, die springen uit elkaar en doen dan 4 dingen achter elkaar. Dat is ook wel grappig. Een soort van kleine fonteintjes. Die hebben wel films aan, dus die hoeven niet te testen. Colorful wheel.
ook weer een wiel wat je aan de boom moet maken. Zie je? Er zitten eronder ook spijkertjes bij. Gewoon hier in het midden maak je die vast aan de boom. Ik ben benieuwd of er visco. Ja, er zit wel visco aan. Zie je, visco rondje. Dat zijn van Red Lantern die dingen. Dan hebben we hier nog, ik zal het even beter laten zien. Pulling Fireworks, die kent ook wel iedereen. Iedereen groot mee geworden. Dat zijn natuurlijk de welbekende trektouwtjes. Ook van Red Lantern. Pulling Fireworks. Gaaf hè? Deze zijn ook erg gaaf. Die gebruikt wij vaker in projectjes. Shooting Stars van Horsebrand. Dat is een klein potje met reshots. En die schiet dan dikke staart de lucht in. Zo gaaf, dat heb je tegenwoordig niet meer. Zo. En we gaan verder naar het volgende doosje. Dit zijn eigenlijk allemaal dummies. In onze eigen collectie. Dus ook veel van Slowe Zee hebben we daar kunnen krijgen. Liedenkrekjes van vroeger. Zie je, met dummy rond. Wat potjes. Van die draaidingen weer voor aan de bomen. Dat is niet normaal. We hebben misschien ook 10 van die verschillende dingen gehad voor aan de boom. Bloemetjesnitraten van vroeger. Je ziet ze hier liggen. Feuer ringen. We hebben vorig jaar een hele doos van in de fik gestoken in één keer. Dus ook met, kijk, die zijn van Moog, Nico. Ook met zilverlont. Groenbloemen dummies. Nou, deze zijn ook wel lachen. Het zijn een soort van bijtjes, maar dan van plastic en van vroeger. China Beuler A van Kat. Zij wel met visco. Celestial Gems. Ja, weet ik het. Potje. Twisters. Sjoerdbangers. Ja, Sjoerd was vroeger gewoon een merk, hè. Het is niet dat het altijd van Zena is geweest. Dus vroeger was het gewoon een merk en Zena heeft dat overgekocht. Maar het zijn dus de knallers voordat het nog van Zena was. Peoniecrackers, of ook wel kippenscheetjes genoemd. Het zijn hele kleine matjes, heel zacht knallen. Volgens mij ook van Red Lantern of zo. Dat is ook weer de Ford Performances. Die hebben we zojuist ook gezien, maar dit is de dummy versie ervan. Bolpiep. Volgens mij zijn dit de kippenscheten matjes trouwens. Kleine matjes. Dit is het een of ander potje. Nog wat oude vuurpijlen en zo. Er is niet zo heel veel aan. En hier natuurlijk nog illegale babypijlen. Met knal en zonder knal. Trouwens, die rechtse knallen erg goed hoor. Die hebben we vroeger ook geschoten en dat ging wel gaaf. Hier wat fonteintjes die we hebben afgeschoten. Jumping Jacks. Label, mooi label voor de labelverzamelaars. Ook van Horsebrand. Strijkers van vroeger, 77 cent. Dat zijn Widowmakers geweest. Er zit er laatst eentje meer in, dus ik kan je geen laten zien. Deze zijn ook erg gaaf, Twisting Tornado's. En ook van Horsebrand volgens mij. Toch? Nee, van kijken. Van Tiger Red zijn die. We hebben er nog Cane Tunnels van Bondridge. De one and only. Parachutepijlen van vroeger. Jumping Jack matjes, dummies. Er zitten een paar van die dummies bij. Allemaal dummy. Allemaal pijlen. Ook van Flower Basket. Is wel leuk, dan kennen jullie ook een beetje de merken en zo. En als niemand het jullie laat zien, dan weet ook niemand het. En dit is echt het vuurwerk van vroeger. Dan hebben we hier nog een doosje staan.
Die hebben we al gehad, die fontein is dat. Die valt allemaal uit elkaar, dat is niks. Hier een dikke vuurpijl liggen. Volgens mij als je hier aansteekt, ik weet niet of je dat goed kan zien, dan is hij ook doorgelond en heeft hij volgens mij 2 dikke staarten of zo als hij omhoog gaat. Dat zijn dus gewoon eigenlijk 300 gram vuurpijlen, die mochten vroeger gewoon. Gekke werk hoor. Wel gaaf. En hier was een rare vuurpijl, maar dan van die raketjes aan de zijkant. Hier ook weer een. Geen idee wat je ermee moet. Volgens mij is het gewoon voor de sier. Koning fontein, een flower basket. Oh, dat is een dikke fontein van vroeger, het zal wel. Ook van die halve bolpijlen, vuurpijlen. Moon travelers. Ook weer de babypijltjes van vroeger. Je ziet ook het grijze lont, hè? Geen viskolom. Een merk, Red Lantern. Nou, deze is helaas een beetje kapot die verpakking, maar het zijn van Red Lantern ook. Het zijn rockets. Wet whistle. Ja, het is wel jammer dat die kapot zijn. Nog iets, fonteintje. Happy Heaven. Gewoon een cake. Ook van Red Lantern. Een ander flypotje. Hieronder zit nog een flowerbed. Die laten gewoon lekker liggen. Flowerbed, flower basket. En dan hebben we hier de laatste doos. Dat zijn allemaal flikkersterretjes. 300 doosjes. Dat zijn wel aparte sterretjes, maar ze gaan allemaal niet meer af. Zie je? Ook van Red Lantern weer. Zo, dat was een beetje het museum. Of ja, museum. We maken er geen museum van. Het is gewoon een verzameling eventjes. We gaan alles wegdoen sowieso. Dus tegen de tijd dat deze video online komt, dan hebben we dit spul allemaal niet meer. Dus ook niet mailen of wat dan ook. We hebben de zooi niet meer. En binnenkort kun je denk ik allemaal zien op het vuurwerkmuseum. En online zal ook nog wel wat beeldmateriaal hiervan komen. We hopen dat jullie natuurlijk genoten hebben van alle merken, logo's en weet ik het allemaal. Allemaal rare spulletjes van vroeger. We hopen dat jullie wat, ook een beetje wat geleerd hebben zeg maar, over het vuurwerk, hoe dat vroeger was. En niet alleen de Cobra's en de Big Boys en sowieso allemaal kennen. Want vroeger hadden we dat helemaal niet. Dan was het vuurwerk gewoon leuk, speels en gevaarlijk. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.